We zijn aan het karbiet schieten. Ik had een vuurtje erbij en oliebollen erbij en zo. We zijn klaar. En mijn vader is bezig met karbiet af te schieten. En Peter staat lekker aan het vuurtje. Lekker aan het vuurtje, een beetje warm te worden. En ja, ging de vlog van vandaag. Het was een heel leuke tijd. Chocolademelk erbij. Ja, koffie. Dat is ook fijn. Oké. Nou, mooi. Dan gaan we weer even terug. Alright.